Andrea Keizer, jouw dochter rijdt mee, de BID Talentendagen. Ze gaat nu beginnen. Ben je zenuwachtig? Ja, eigenlijk wel een beetje zenuwachtig, ja. Maar gelukkig is zij heel rustig, dus dat scheelt. Hoe laat zijn jullie vanochtend vertrokken om hier op tijd te zijn? Wij hebben de wekker gezet om 4:30, want wij namen de boot van 6:00. Jullie komen van Texel? Wij komen van het mooie eiland Texel inderdaad. En we moeten inderdaad best wel ver reizen soms om onze wedstrijden te gaan doen. Als je daar een beetje gaat kijken, geef niks. Rustig zitten blijven. Juist. Netjes gedaan, Isabella. Niet je linkerhand te laag op de zakken. Hou je hand rechtop. Hallo, hoe is jouw naam? Janna Kes. Hoe heet jouw pony? Harry Potter. Harry Potter. En jij moet zo meteen rijden? Ja. Ben je zenuwachtig? Een beetje. Wat wil je gaan doen? Waar wil je aan werken? Nou, aan het in galop aanspringen. Dat vind je nog een beetje moeilijk? Ja. Oké, heel veel succes en veel plezier. Ik heb ook een vrouw. Daan. Hoe heet je? Joelle. En hoe heet je pony? Jurist. Oké, ben je erg zenuwachtig? Heel erg. Waar wil je aan werken vandaag? Nou, het liefst mijn houding en ja, gewoon dat ik beter nog een team word met hem. Heel even storen. Hi, hoe heet jij? Daan. Daan, hoe heet je pony? Bo. Wat voor niveau rij jij? Ik rij nu L1, maar ik wil zo snel mogelijk L2 starten. En wat hoop jij vandaag van Adelinde te leren? Ik weet niet. Is er iets waar je aan wil werken? Nee, ik laat me gewoon verrassen door wat er gaat gebeuren. Ben je zenuwachtig? Een beetje. Goedemorgen. Wat een groot paard. Ja. Hoe heet jij? Lotte. En hoe heet je paard? Jack. En welk niveau rij jij? GM. Oké, en wat hoop je vandaag van Adelinde te leren? Dat ik hem beter kan opvangen en beter terug kan rijden. Ben je zenuwachtig? Nee, valt best mee. Ik ben wel moe. Ben je al vroeg van huis gegaan? Ja, om 5:00. Om 5:00? Ja. Nou, dan hoop ik dat je nog even wakker blijft. Ja, dat hoop ik ook. Heel veel plezier vandaag. Dankjewel. Hou je hand rechtop bij je man. Denk je teugel uit, linkerhand zo. Joelle, kijk.